lekker vasteloven. Maar lekker op Fijne, fijne thee. Wie een boutmaf idee in Venlo uitgroeide tot het allergrootste vastelovensevenement van de provincie. Dit is een kwart eeuw boetezitting. Dag dames en heren, goedenavond. Een grote verrassing vandaag tijdens de boetegewone boetezitting in Venlo. Camille, ja, daar had ze een opwachting gemaakt met ons toen de tijd. Met het liedje Hey Camille, stommer in de viel. En dat was natuurlijk wel een knaller. Toen hadden we toch wel een YouTube-hit gehad. Ik geloof 300.000 hits op YouTube met dat liedje waar de minister in mee dong. Camille Eurlings, laat ik huren! Hey, met Camille. Allemaal op de knieën! Ik stoor Zitten! in de viel. Zitten! Met Camille. Ik stoor weer in Allemaal de zitten! viel. Hey, met Camille. Ik stoor weer in de viel. Het zou ik maar bezien. Nog goed vanuit! Allemaal! Maar bezien, wat hebben we weer gezien? Hey, Camille. Ik stoor weer in de viel. Ik vind het tof. Ik bedoel, Camille is in Limburg opgegroeid. Er werd echt wel wat vastelovend is. En hij was blijkbaar fan van Ummer de Never. Hey, Camille. Ik stoor weer in de viel. Ik sta niet meer bezien. Dat we wel een file steen. Ik sta niet meer bezien. Dat we wel een file steen. En dat was natuurlijk erg leuk om een liedje waar eigenlijk net echt heel erg positief naar voren kwam. Maar dat was eigenlijk een soort aanklacht op het file. Het liedje waar zich file leed. Hè? Dat dan de veroorzaker van alle ellende toch metzingt, zou ik maar zeggen. Het raakt de kern van vastelovend en dat hij zichzelf enorm verschut zet. Hij hield zichzelf in het spiegelvuur. Ik vind het gewoon leuk dat ook mensen uit een hele andere branche, in dit geval de politiek, toch die boetezitting als een fenomeen zien. Want daarom willen ze toch even hun neus op het podium laten zien. Maar ja, het is natuurlijk daarna weer dus wat probleempjes zijn ontstaan. In de privésfeer wordt er ook altijd gezegd van ja, dat is dan de minister die dan in de carnaval had meegedaan. Alsof dat dan iets negatiefs is. Terwijl ik denk, ja, toon ze wel karakter om zo dat volksfeest mee te beleven en zichzelf ook, ja, een beetje voor de gek te zetten door in dat nummer mee te zingen. Ja, dat vind ik gewoon alleen maar krachtig in plaats van dat dat zwak is. Sorry voor de files op de weg. Laat de vereniging afspreken. Deze 3 dagen geen file richting de top. Ik wens jullie een fantastische vastelovend. Zoek cool. Hallo. Bedankt Camille! Merci! Het liedje was leuker als het optreden van Camille Eurlings erbij. Want ja, de man komt uit Valkenburg, dat is een Limburger. Maar vastelovend is volgens mij kwiet van hem weg. Was ook thuis, wist ook op de bühne zet. Er zijn altijd neulers bij die tegenwoordig zo'n apparaat hebben. En die weten wel een platform te vinden om een artiest of een gast of een minister of een hoogwaardigheidsbekleder of weer ook op de bühne komt om de af te kraken en af te zeiken. De boetegewone boetezitting krijgt zaterdag een opmerkelijke gast, minister-president Jan-Peter Balkenende. De premier verkiest de officieuze opening van het vastelovend in Venlo boven het autoriteitentoeken in Maastricht. Dus dat was volgens mij rond verkiezingstijd, dat wel natuurlijk. Ja, die bellen dan op, mogen we even langskomen? En ja, daar zeggen we altijd ja tegen. Goedenavond. Duizenden mensen waren vandaag in Venlo op de been bij de boetegewone boetezitting. Speciale gast was premier Balkenende, die als geboren Zeeuw toch even de Limburgse carnavalsfeer kwam proeven. Meest opvallende bezoeker vandaag was premier Balkenende, die zich zowaar in gepaste kleding hief. Ja, toch verkleed. En dat voelt eerlijk gezegd erg goed. Want als je hier bent, dan kom je zelf ook in de stemming. En als ik hier alleen met mijn pak zou lopen, dan dat zou toch niet echt passen. Dat Balkenende zich vandaag in Venlo en niet in Maastricht vertoonde, lijkt alles te maken te hebben met Gert Leers. Balkenende zou even liever niet gezien willen worden met Leers, omdat zijn softdrugsbeleid zo afwijkt van het officiële CDA-beleid. Ik weet nog dat geregeld was dat ze op mijn kleedlokaal klopten. En dat ik toen zo'n rie maakte door de Maaspoort, de artiestenfoyer, en daar stond hij dan. En toen heb ik hem vastelovend samen gewenst en hij wenste me succes met de uitzending. En dat waren contacten. De uitzending begon zo ook, we moesten ook verder. Dus ja, ik vind het wel leuk. Ik vind het goed dat een landelijke politicus, ook al komen er verkiezingen aan, maar dat die mensen eens komen kijken wat heel los is. Nou, ik ben Floor Konings, ik ben 20 jaar.
En in 2005 stond ik met mijn zusje ook bij de gewone boetezitting. Ik was 6, mijn zusje was 5. Nou gaan we wat die, kom maar eens mee. Volgens mij interviewde ik jullie. Ja, Nog net, heel kort eventjes. heel kort, ja, op de trap, dat weet ik nog. Ja, mijn zusje die had echt flinke hoogtevrees. Dus die vond die trap al echt een hele overwinning, zeg maar. Toen Lotte boven stond, was ze van, oké, het is gelukt. Floor, hoe is het? Goed. Jij is een vastelovend 4. Ja. Goed zo. Wat vindt ze van dit? Leuk. Ja? Ik had niet anders verwacht. Lotte, dik bis 4. Ja. Wat ga je met de vastelovend doen? Leuk. Maar wat ga je doen? Dansen. Ik wil dansen, ik wil dansen, ik wil dansen tot ik niet meer kan. Ik wil zingen en springen. Ik doe mee en geniet ervan. Ja, wat ik me ervan kan herinneren is dat het echt een hele grote massa mensen was. En ja, alle ogen zijn op jou gericht. Dat was best wel spannend. En dan dacht ik, nou moet ik het liedje ook nog goed doen dadelijk. Terwijl, ja, dat maakt helemaal niet zoveel uit natuurlijk hoe dat gaat. Maar ja, dat speelt dan wel in je hoofd. Van, iedereen kijkt. Josie is een prinses. Hoi, hoi, hoi. En Jeppe die roept yes. Hoi, hoi, hoi. Het liedje wordt nog steeds gedraaid bij ons in het dorp. Dat is eigenlijk wel heel grappig. Dat met carnaval of zo. En iedereen van onze leeftijd die kent het ook nog. Zeker als pap, die is wel heel trots. Die heeft toen ook altijd liedjes zelf gemaakt en zo. Hij maakte alle achtergrondmuziek. Dus zeker bij Spap leeft dat nog zeker wel, ja. Ik ben er nu eigenlijk niet meer zoveel mee bezig. Ja, in de auto en in de douche en zo. Maar mijn zusje zit nog bij een zangkoor, een jongerenkoor zeg maar. Die doet dat nog steeds met plezier, ja. Heb ze al Twitter, Huub? Ik heb geen Twitter, nee. Dat ik soms heel veel volgers hebben, weet ik zeker. Oh, geweldig, ja. Willen dat allemaal weten, was ik de hele dag thuis. Wat ik de hele dag doen? Muziek loesteren, hel werken en loesteren naar de vrouw. En al 24 jaar in vooraan in de zoek. 24 jaar vooraan genieten. Ieder jaar opnieuw. Ik ben nu, even denken, 27 keer ben ik geweest. Ja, vanaf de allereerste keer stond ik daar. Ja. Mijn zoekkoolhistorie is, wat is het? Het zal volgens mij in 18 jaar zijn, 19 jaar dat ik daar ben geweest. Voor mij is dat denk ik een 15 jaar geleden, in 2004. Dat waren toen al de huntjes inderdaad. Dat ziet er wel echt de carnavalisten volgens mij, hoor. Die er echt bij willen zien. Volgens mij al jarenlang door het naartoe gaan. Ik stond maar redelijk vooraan en ik heb volgens mij al 17 jaar lang de gele badjes met de rode noot. Dus en dat wil ik er ook zo lang mogelijk inhalen om die aan te halen eigenlijk. Ik zit in een fanfare, ik ben tambourmeter. Ik houd van Limburgse dingen, dus muziek en carnavalsmuziek in het bijzonder. Kijk, gezellig is het, hé. Houdt u nog een beetje vol? Wat is het? Houdt u nog een beetje vol? Oh, dan merkelijk. We zijn gewoon vanavond als een mot is. Ik heb het idee altijd dat ze veel aanstaan, dat ze wat meer contact ook, zeg maar, met de artiesten. En ja, waar wij stonden ook altijd dezelfde mensen altijd. Dus daar altijd van tegen een uur of 8, tussen 8 en half 9 zien we door. En dan is die als met iedereen een Jägermeister drinken, net zoals met Huub. En dan treffen we de mensen, de dames, die 2 dames uit Venlo. Prachtig gemengd altijd. Dan hebben ze een groepje van haar, die kennen we. Een stel uit Bezel. De vrouwtjes uit Weert met gebreide groen-geel rood gebeuren. Zonder het Frans van Ooyen, dat treffen we altijd. En de huntjes uit Elslo. Ze hadden het idee opgevat om als Sint-Bernardshundjes naar de zoepkoel te gaan. Dus tante Mieke, een van de leden van de huntjes, heeft pakjes gemaakt. En toen in het begin hadden we nog allemaal een veitje omhangen. Want ja, Bernardhundjes hebben een veitje met drank. Maar gelet op de veiligheidseisen bij de zoepkoel mochten we die op een gegeven moment niet meer metnemen. Dus
verworren wel, de hondjes, maar ja, helaas zonder feitje dan. Het is er eigenlijk ooit niet begonnen als hondje en het is er altijd zo gebleven. We hebben het inderdaad in de trein over gehad om nu pakjes te maken, maar ja, we blijven gewoon bij ons oude pakjes eigenlijk. Maar is het dan een vriendengroep? Het is een vriendengroep. Het is heel klein begonnen met 3-4 man. En toen is tante Mieke, dat is de oudste onder ons, dat is tante Mieke. Die is naar de markt gegaan in Beek en daar vond ze dit stof. En toen dacht tante Mieke van, daar ga ik het chance van maken. De hondjes ook, ja, die stonden ook altijd op het hukje. En ja, daar gaat altijd dan de afvalkorn rond. En het is bijna een ganslopend buffet als ze er bij in de buurt steeds. Wat is dit? Eikengebrot. Boorzij. Nee, Sinterklaas. Oh, het Sinterklaas. Nog een stuk worst, groen. Dit zien ook alweer Stengeltjes in. zoute stengeltjes. Neem al, wat is dat, vanavond dat ik naar de soepkoel ga, neem ik frikadellen mee. Die doe ik daags van tevoren, doe ik die bakken en dat zien er ongeveer een stuk of 30. En dan krijg je gewoon op een gegeven moment ja, een ronddelen en de mayonaise erbij of de mosterd erbij. Frans Nooy moest er altijd van drinken, maar voor de rest drink ik niks. Ik drink helemaal nul, want anders moet je naar de wc. En als je naar de wc moet gaan, dan ben je de plaats kwijt. Dus dat werkt niet. Het begint met de polsbandjes race en het verkrijgen van polsbandjes, de voorbereidingen, de inkopen doen, wij zorgt voor wat. Dus ja, het is meer dan alleen maar de zaterdag. Hè. De voorspas, eigenlijk de weken van tevoren, dat telt ook met. En ja, dat zorgt voor een hechte band in de hele groep. En, ja, ik zou het niet willen missen, in ieder geval voorlopig nog niet. We zijn vrienden zolang vasteloven. Het is als een beetje sfeer er is, dan is dat leuk. En tuurlijk zien er artiesten hoe het zie, weet je, die bijna niet heen komen. En toen ik dan denk van, had dat nou gemotten? Maar ja, iedereen maakt zijn eigen vastelovend, dus van iedereen mag er ook wel wat vastelovend in de soepkoel zien eigenlijk. Altijd de bekende gezichten van de soepkoel van ieder jaar. Welkom, goed dat ze er bent. Hey ook. Wanneer is het niet, wanneer is het geslagen en wanneer niet. Als ik zie dat de mensen om de geer die allemaal plezier hebben en het loopt allemaal en ook en presentator en de artiesten hebben plezier, dan is het geslaagd. Ja. Dus het moet voor mij een heel breed gebeuren zijn, dat is niet zo belangrijk. En dan zien ze Oetbeek natuurlijk, de hondjes. Goedemorgen, vastelovend samen, welkom. Ik kan me gewoon nog voorstellen dat een van onze hondjes, Monique Mullens, een keer ernstig krank wordt en dat hij niet kon gaan. Het leed was niet te overzien voor Monique dat ze niet met kon gaan naar de soepkoel. Ja, dus we hebben een hele hoop foto's gemaakt en doorgestuurd in de tijd van app, maar ik heb het nog niet metgemaakt. Ik moet het afkloppen op hout. Hè. Ik hoop dat het weer gaat lukken, ook het komende jaar. 2 jaar terug heb ik dan eindelijk moeten missen dat ik krank op de bank lag. En ik heb toen wel best wel een druk om te pikken dat ik zo van shit, daar sta ik nou niet. En als ze dan ieder jaar dezelfde mensen zus in de soepkool, ja, dan merk ze ook van nee, er is ook immers niet. Hè? Ja, dan ga je die mensen herkennen. En hoe is Frans van Ooyen? Hoe het gebevorst is krank, toch is krank. Het duurt heet te stom. Hey, duurt het te stom. Dat ga je echt zo diepje, bij mij wel. Bij mij ga je het echt zo, wat is het? Toen Stig zei van normaal tijd en nee. En toen had ik echt zoiets van, ja, ik sta er niet. Dus Frans, beterschap, de kinderen op televisie kijken, zoals ze vast en zeker erbij zien. Maar... Ik denk dat ik, wat is het? Ja, misschien 70 ben nacht naar de soepkool gewoon. Hopelijk. Dus dat is gewoon leuk. We bouwen als een kraksje aan het eind. Ik ging op zondagmorgen naar Venlo en ik zit met de wagen in de parkeergarage die nu was. En toen moest ik naar de ingang van de artiesten lopen. Dus ik liep langs de Maas op, maar daar waren ze aan het boeren. Ik dacht, hoe kom ik daar nu terecht? Ik ben voor een munt, ik weet geen weg in Venlo. En toen ben ik samen met mijn vriendin door de boeren geklommen. Door de modder heen, over een muurkeer en heb ik over de hek heen geklommen. En wie we eindelijk met z'n tweeën over die hek, een hek van 1,50 meter, wie we er overheen waren, bleek er 3 meter verder, kostte ik weer langs oplopen. En toen kwam ik eigenlijk als een soort stekenwerker, kwam ik toen bij de artiestengang naar binnen, die heel veel van modder. Hè. En toen zei ik, ja maar Ben, als je kunt eromheen kunnen lopen. En, ja goed, dus voor mij was dat wel een hele rare gewaarwording. Joh. Dat was de boevakker Benny wat binnen. Misschien heb je er nooit van gehoord, maar in Midden-Limburg noemen we geen beer meer, maar noemen we het lurrie. En we staan met
kamerad bijeen en we zeggen weer, hey kamerad, doordoorschepte. Geweldig, dan gaan we weer, startenbandje, met klappen, met springen, vooral met springen. Hey! En dan gaan we vanwege. Hij kan weer ons, doordoorschepte groeten. Ja, de eerste keer, de geest echt niet vergeten. Ik bedoel, dat was, van de beginnende artiest was dat het podium hoe ze moest staan. En ik weet dat ik toen een nummer bracht, hij kan maar door gaan te kloeken. En toen werd ik uitgenodigd om het liedje dat te komen zingen, dus dat heb ik wel een paar nachten neer van geslopen, joh. Die handjes, die handjes. Hij kan weer ons, doordoorschepte groeten. De gevels en de liefde onder die naast. Hij kan weer ons, doordoorschepte groeten. En ik zie de bommen van helaas. Hij kan weer ons, doordoorschepte groeten. De gevels en de liefde onder die naast. Je zat in de kring van Ramon en mocht ik naar Heur toe en ik naar Herkenbos. Maar dan mocht ze naar Venlo en met televisie erbij. Dat was voor mij natuurlijk een enorme ervaring. En trots als ze waren dat ze daar mocht staan. Als je hier mocht staan, en ja goed, dan zeg ik altijd, dan ben je een fat man. De sultan het dos, de sultan het dos, de sultan het dos, de caravan dit trekt verder, de sultan het dos. De sultan het dos, ja. Als ik het goed herinner, heeft mijn dochter dan nog op met gedans. Dat was een jaar of 7, 8, ik denk dat er ergens in 2000 is geweest, denk ik. Ja, dan zal het een jaar of 10, 12 zijn geweest, denk ik. Dat is van 1988, ja. Heb je ook lef gehad? Ja, dat zit er voor in, ja. En nog. Ja. Dus altijd van de gekke slag te vangen, ja. De caravan dit trekt verder, de sultan het dos. Ik moet zeggen, de kracht van de televisie, dat is onvoorstelbaar. Ik kan me nog eens herinneren dat we weer een scène hebben gemaakt samen met alleen de TMRE. Ik was opgetreden in de Zoepkoel op het podium. En volgens mij vroeg ze toen nog een zoekhaben. En toen zei ik tegen die, nee, ik ga het zoekhaben doen. Ik heb weer 3 nummers gedaan, ik vind het prima. Ik moet nog op een angelplein hier in Venlo optreden. Ik heb net gehoord, er zo'n kleine 8000 man op de angelplein. Man, ik heb een draaiboek, heb ik 3 weken gewerkt. Ja, jongens, bekijk het maar. Ik ga even naar het angelplein. En de cameraman die liep achter me aan en dat was allemaal in de scène gezet. En toen kom ik op het andere podium en toen sting, als ik het goed heb, Frans Pollux te presenteren. En dan zei hij, jaag ze er maar vanaf. Ik zeg, wie? Ja, jaag tegen maar even van het podium af. Ik denk, oh nee. Maar goed, ik denk, ja goed. Dus ik het podium, ja, ik stop er maar met. Ik zeg tegen 7 van u. Ik zeg, ik ben aan de beurt, ik moet verder. Vind je dat leuk? Ik vind het wel leuk, maar ik wil hier optreden, ik wil maar naar de zoekkoel. Nee, ik van de buurt naar. Ik wil zijn van de buurt naar. Dus TMRE, die keken me echt aan, maar die zaten ook in een complot. Die gingen van het podium af. En ik zoek echt die mensen voor het podium naar me kijken van wat dus doen hoor. Dat was een heel akelig gevoel, want ja, ik zou dat uit nature nooit doen. Goed, ik heb mijn optreden gedaan en ik kwam in de auto en ik had mijn mobiele telefoon in de wagen te liggen. Ja, dat heb ik geweten. Die reactie, dat ken ze weer niet. Ik denk dat ik er honderden reacties op gehad. Mensen die zeiden van, wat best toe van een arrogante zak om de artiesten van het podium af te gooien. Er waren ook mensen die zeiden, gelukkig zo bij TMRE en veel, want we waren hier lang weg. Met alle respect voor TMRE, ik bedoel, het was op en neer. En een dansje ze pas wat een kracht de televisie heeft. Ze vragen zich af waar Big Benny is op het spando. Waar is Big Benny? Ik wil wel een leuke anekdote. Ja. Ik sting op de zoepkoel, ik werd uitgenodigd door Leen Meester, de eerste keer zoepkoel. Een waanzinnige ervaring. En toen werd ik niet uitgenodigd. En toen ben ik bij de vereniging gaan optreden. En dan heb ik tegen die vereniging gezegd, ik zeg, ik doe het met de prijs als je het van mij doet. En wat is dat dan? Ik zeg, dan neem ik dan een spandoek met naar de zoepkoel en schreef erop, hoe is Big Benny? En dat was geweldig. Het was eigenlijk was het, joh, ik zelf niet waar. Dat ik het meeste genoten heb. Want ja, de kunst, als er een stuk of 4 verenigingen stond met een spandoek van hoe is Big Benny? En de camera gaat erover, ja, dat duidt ik wel gaat. Dat had ik toch wel heel goed commercieel in het vet gegaan, joh. Ja. Link Michel, noemen we zo eens. Ja, toen moest toch, Gert? Ja.
Die eerste jaren dat er alleen maar een radio-uitzending waren, viel het nog wel mee met de toestroom van het publiek. Want er waren geen hekken, iedereen kon komen als ze wil. Maar Omroep Venlo had toen al televisie en die zat ook in de Maaspoort aan de andere kant. En die begon ze toen, 96, 97, wie nog geen regionale tv hadden, begon ze die dat uit te zenden. Voor de stad Venlo. En toen kostte dus zeg maar 65.000 lu kostte die uitzending zijn. Als er maar een fragment van kwam, en die kwamen door die jaren ook volop, ja, dan stond dat ding vol en het stond ook vol. Goedemorgen beste kijkers, welkom bij de Stadsomroep Venlo in een rechtstreekse uitzending. Vanuit een zoepkoor die alle roes en broes van de Vasteloversactiviteiten. De Vasteloversfeer hinkt bij wijze van spreken als een dikke dampende deken boven de zoepkool. Wie 2 uur kunt je getuigen zien van een rechtstreekse uitzending van de boetegewone boetezitting georganiseerd door Omroep Limburg. Wie 2 uur. Blijf je gewoon kijken, want het wordt hartstikke tof. We hebben boete, hebben we onze vliegende reporter René Everstoon. René, hebt zich al een plaatsje gevonden? Ja. Ja, Wil, ik sta nu op de bühne tussen het orkest, de Raven Venner Kapel. Aan de andere kant Leij Meijsen die het programma nou dadelijk aan gaat kondigen. En het is hier hartstikke vol. Ik deed toen de presentatie voor de Stadsomroep, ja, met Wil samen en dat was leuk. En dat deden we voornamelijk voor mensen die het te koud vonden of die niet te staan in kosten, bejaarden, ziekenhuizen en zo. En ik weet wel dat het toen heel erg gewaardeerd wordt. Ja. Beppie, net van de bühne af. Het is geweldig, niet? Schitterend. Ieder jaar schitterend. Schitterende afsluiting van mijn seizoen. Ik begin me daar ieder jaar meer op te verheugen. Dus ook cool in Venlo. Het lijkt wel even steeds drukker weer. Ja, ik geloof dat niet meer op het plein bij kunnen. Het wordt inderdaad iedere keer drukker. De Zeestraat is er nu ook voor. Dus ik vind het te gek, echt schitterend. We moeten volgend jaar uitwijken naar stadion de Kool misschien. Dat er nog meer mensen in kunnen. Maar ik merk, ze komen niet alleen uit Venlo. Nee, ze komen echt uit de ganse provincie. En alsjeblieft, niet uitwijken naar een grote plaats. Dit is dus prachtig. Klein, gezellig, korte been, lekker warm, heerlijk. De steeds grotere aanpak van de boetegewone boetezitting in Venlo leidt tot meer onvrede. Toegang alleen nog maar met kaartjes. En beveiligingsproblemen bij het extra festival dat ook al duizenden bezoekers trekt. De massale belangstelling voor de boetezitting heeft er inmiddels toe geleid dat er op de parade in de Venlose binnenstad een extra evenement wordt gehouden om zo de overloop van de boetezitting op te vangen. Kortom, het wordt steeds veel omvattender, de organisatie van de boetezitting. Het idee was om polsbandjes uit te delen voor de zoepkoel. Maar er was natuurlijk al lang bekend dat er meerdere mensen naar de stad zullen komen. En de horeca had natuurlijk zoiets van, ja, als die mensen komen dan het leven bij mij voor de deur. Dus laten we bij die andere pleinen daar ook wat gaan doen. Dat is langzaam gegroeid, maar dat meus op een gegeven moment ook wel, omdat het de spuigaten uitloopt. Het wordt te druk. De meus, officieel moesten dan weer EHBO'ers erbij hebben staan, de beveiligers erbij hebben staan. Artiesten vroegen ook dakkerum van, jongens, let op, we willen wel komen zingen. Dan zorg wel dat we van het ene podium naar het andere kennen en dat er iets georganiseerd is. Ja, en L1 was natuurlijk geen professionele evenementenorganisatie. Dus heeft de gemeente Harry Pauwels, die toen vorst van Jokus was, gepolst om de kerk te gaan trekken. En dat wordt dan het stadscomité BBZ. We hebben voortdurend met iedereen die ermee betrokken was, hebben we compromissen gemaakt. Of dat met L1 was, of met de gemeente Venlo, die ook haar eigen verantwoordelijkheden heeft. Of met de horeca, binnenstad. Iedereen acteerde natuurlijk vanuit zijn eigen belangen in het ganse geheel. Maar meer podia trekt misschien ook meer mensen. Burgemeester Schrijen ziet Venlo wel voor zich als de stad waar de carnaval elk jaar echt van start gaat. Maar elk voordeel heeft zijn nadeel, ziet ook Schrijen in. Wat ik niet hoop, want dan wordt zo'n visioen onmiddellijk een nachtmerrie, is dat je dan te veel mensen krijgt die alleen maar komen kijken of niet vanuit de echte carnavalistische beleving van de Limburgse vastelavond komen. Dan krijg je misschien weer wat te veel spanning. Ik ken me wel een aantal opmerkingen herinneren uit het verleden dat men vond dat Venlo wordt overspoeld door, laten we zeggen, Limburgse buitenlanders. Maar als je ziet wat het ook weer brengt, gans Venlo, eindeinende en vierende vastelovensmassa, dat geeft toch een stukje romantiek aan vastelovend.
ja, die is inmiddels zo ingeburgerd, dat huurt er gewoon bij. Ja, dus het is niet meer weg te denken uit de vastelovend. En ik ben heel eerlijk, commercieel gezien, en zeker voor mijn horecabedrijven, is het de beste dag van het jaar. En dat was vroeger de boerenbroerlof op dinsdag, maar de zaterdag heeft dat weekend dubbel ingerold. Dat is de nate horeca die er geld aan verdienen, maar dat is ook de kleierwinkel en de bakker en noem maar op, die er last van hebben. Daarvoor proberen we ook alles een hele korte tijd op te bouwen en weer af te breken, weer schoen te vergen. Zodat de ondernemers er zo min mogelijk last van hebben. Uiteraard een horecaondernemer, die wil heel veel geld verdienen met die dag, snappen wij. Dat proberen we ook zoveel mogelijk te faciliteren. Maar we proberen natuurlijk ook zeker naar andere, ook bewoners te kijken natuurlijk. Die door met de vastelovend natuurlijk niet een macro's kunnen krijgen die iedere mens eigenlijk nodig heeft. Ik denk dat het top bereik is. Ik denk niet dat het nog veel groter kan worden en ook niet groter wilt worden. Want dat zou niet slim zijn. Wat niet zichtbaar is, maar waaraan even hard gewerkt wordt, is de veiligheid van de buitengewone boetezitting. De organisatie heeft de verantwoordelijkheid over bijna 30.000 mensen die al feestend en drinkend bezit nemen van de binnenstad. Tegenwoordig hebben we met dreigingen te maken natuurlijk, dat is anders. Je moet alles anders beoordelen. En dat moet ik zeggen, dat die samenwerking, dat gaat perfect. Dat is super, dat is alleen jammer dat het moet. Volgende week een kwart uur boetezitting. Super, Ben Verdelle, Rowan Heersen en de toekomst. Wondert het heer met de boetezitting.